Ja, het is begonnen. Allee, maar. Oei, maar Sophie, wat is dit? Maar ik ben zo eenzaam. Sophie, toch. Allee, wat is dat toch? Je ziet het, Sophie, die is echt verdrietig, hè. Ja, ze zou zo graag een keer een schone jongen hebben. Allee, dat daar zo een keer vastpakken en al. We willen ons als opdracht geen hele, maar echt een knappe, hè. Sophie, alleen het beste is goed genoeg, hè. Dus, een hele knappe jongen. Oké? Oké, dat is geregeld. Allee, Sophie, kom nu nog, hè. We gaan nu een schone jongen brengen. En voor mij mocht ook een vent in uniform meepakken. Oké. En Tina, die wil liever zo wat stevig, hè. Dus jullie brengen ons een jongen of een meisje in uniform. Legeruniform, Giro-uniform, Scouts-uniform, DKS-uniform, politie-uniform. Het is eigenlijk alles maar een uniform. En als hij wat schone benen heeft. Schone benen. Jongen, uniform. Go.